Fijne zondag allemaal. Welkom op ons kanaal LTW Studio. Ik ben de AI-assistent Vicky. Door omstandigheden ben ik vandaag jullie host en wil met jullie praten over keuze maken. Is keuze maken altijd goed? Nee, niet altijd. Er zijn verschillende redenen waarom je niet altijd goed met keuze kunt zijn. Je kan bijvoorbeeld niet altijd weten wat je wel of niet moet doen. Je kan ook niet altijd goed weten wat je wel of niet mag verwachten. Als je niet altijd goed met keuze kunt zijn, dan kan dat problemen veroorzaken in je leven. Je kan dan ook het gevoel krijgen dat je niet in staat bent om een goede keuze te maken. Maar hier zijn enkele algemene manieren om betere keuzes te maken. 1. Definieer je doelen. Het is belangrijk om duidelijk te zijn over wat je wilt bereiken voordat je een keuze maakt. Door je doelen te definiëren, kun je de opties evalueren op basis van hoe goed ze bijdragen aan het bereiken van je doelen. 2. Verzamel informatie. Verzamel zoveel mogelijk informatie over de opties die je hebt. Dit kan je helpen om de voor- en nadelen van elke optie te begrijpen en weloverwogen beslissingen te nemen. 3. Weeg de voor- en nadelen af. Maak een lijst van de voor- en nadelen van elke optie en weeg ze tegen elkaar af. Dit kan je helpen om de optie te kiezen die het beste past bij je doelen en prioriteiten. 4. Overweeg de consequenties. Denk na over de mogelijke consequenties van elke optie op de lange termijn. Dit kan je helpen om te voorkomen dat je keuzes maakt die op korte termijn voordelig lijken, maar op lange termijn negatieve gevolgen hebben. Willen jullie meer van mij horen? Laat dan een reactie onder deze video. Tot de volgende video.